WebRegio TV gaat vanavond uitzoeken of onze Nederlandse sterren een beetje op de sterren van Sex and the City lijken. Mannen die te knap zijn, zijn nooit goed in bed. Nou, dat wil ik niet zeggen. Omdat dat nooit hoefde te zijn. Ben ik het niet mee eens, maar toch? Nee, ben ik het niet meer mee eens. Kunnen juist wel heel erg lekker zijn. Maar ja, het is natuurlijk wel zo dat natuurlijk de buitenkant inderdaad niet altijd alles wil zeggen. Daar ben ik het mee eens. Maar ja, ik spreek uit ervaring. Oh my god. Guys who are good looking, they're never good in bed. Because they never have to be good in bed. Mannen die te knap zijn, zijn nooit goed in bed. Omdat ze dat nooit hoefden te zijn. Ja, dat klopt niet. Die laatste klopt niet. Ik hou van mijn geld precies waar ik het zien kan. Hangend in mijn kledingkast. Ik hou van mijn geld precies waar ik het kan zien. Hangend in mijn kledingkast. Ja, dat vind ik de beste quote. Trey, ik ben moe van het getrouwd zijn met jouw penis. Mijn vagina is depressief. Super. Dankjewel. Of ik ooit lief had. Absolutely. Super, dank. Je moet klaar liggen. Heeft een van jullie een onveranderbare vriend? Of misschien gewoon een kamerplant waar ik zaterdagavond mee uit kan gaan? En Carrie? Carrie mag ik ook voor gaan, hè? Ik hou. Mannen die te knap zijn, zijn nooit goed in bed. Omdat ze dat nooit hoeven te zijn. Hoefden te zijn. Wacht, dan doen we hem nog een keer. Mannen die te knap zijn, zijn nooit goed in bed, omdat ze dat nooit hoefden te zijn. Ja, dat is wel waar eigenlijk. Ja, nou ja, weet je. Volgens mij moeten vrouwen toch meer ja, het werk doen of zo op een of andere manier. Ik ga ook weer veel te diep in deze vragen. Maar het is wel leuk hier. Veel plezier bij de film. Dank je wel. Trey, ik ben moe van dat getrouwd zijn met jouw penis. Ja, dag! Nee, dat ga ik niet doen. Heeft een van jullie een onveranderbare vriend? Of misschien gewoon een kamerplant waarmee ik zaterdagavond uit kan gaan? Of ik ooit lief had? Absolutely fucking lutely. Mannen die te knap zijn, zijn nooit goed in bed. Dat ze het nooit hoeft te zijn. Heeft iemand van jullie misschien een onveranderbare... Nogmaals. Heeft een van jullie misschien een onveranderbare... Wat een raar, onveranderbare vriend. Onveranderbaar. Nee. Heeft een van jullie misschien een onveranderbare vriend? Of wellicht een kamerplant waarmee ik zaterdagavond uit eten kan? Hi 911. Ik sta in vuur en vlam. Die vriendinnen zijn de liefdes van haar leven. Een man heeft geluk. Heeft geluk er als vierde bij te mogen. Of ik ooit heb lief gehad? I'm so fucking lucky. Super, dankjewel. Oh, ik moet vroeg weg. Ik heb een date met mijn... Dido.